Coming Out Day is eigenlijk een dag om te laten zien dat iedereen zichzelf moet kunnen zijn. En daarom vind ik het zo belangrijk dat school daar aandacht aan besteedt. De nieuwe Rijnbogenvlaggen wappert zijn duwt heeg in de mast bij het Dalton College in Dokkum. Daarmee staat de squalle voor de LHBTQ plus skip en diversiteit. Jacob Wiersma vindt het heel belangrijk dat hier omdenken onjoen wordt. Ik ben zelf biseksueel, dus daar ben ik laatst ook voor uitgekomen. Maar ik voel me hier wel gewoon veilig op school ermee. Dus daar vind ik wel heel belangrijk, aangezien niet iedereen even tolerant ermee is. Ik merk toch dat er ook gewoon wel wat negatieve reacties soms op komen. Ook van, daar heb je van die gay bandjes die we nu dan dragen. We hebben nu paarse bandjes om vandaag. Nou, ik vind het toch jammer dat die reacties dan komen. Ja, het zou mooi zijn als de manier waarop mensen erover praten, dat dat al verandert. En zolang dat nog zo gebeurt, vind ik dat er zeker aandacht aan besteed moet worden. Toch kiest Jacob er bewust voor om te vertellen dat hij biseksueel is. Geen makkelijk besluit. Maar hij is verrast door wat oren ervan vinden. Ik heb eigenlijk alleen maar positieve reacties ervaren. Dus dat was wel heel mooi. Ook op school, toen ik het aan mijn wat closere klasgenoten vertelde. Het was allemaal heel positief. De oude vlag die was helemaal kapot gewapperd, zo lang hing die er al. Dus ja, dat is iets wat we al langere tijd hebben hangen. En we hebben ook gewoon hele enthousiaste leerlingen die zich ervoor inzetten. We hebben de GSA op school, de Gender Sexuality Alliance. En daar kun je je gewoon bij aansluiten. Dat is gewoon een hartstikke leuke club. En daarmee organiseren we eigenlijk op dagen zoals Coming Out Day en Paarse Vrijdag organiseren we gewoon een soort activiteiten. Om te laten zien dat school dus er wel echt mee bezig is en het ook echt steunt als het ware.